Hallo, mijn naam is René Lusvrij en ik ben een student die vorig jaar naar Nederland is verhuisd met SSC. Dit is mijn eerste jaar dat ik hier in Nederland studeer en dan ga ik hier verder met mijn studierechten. Het is een leuke ervaring omdat je veel nieuwe dingen leert. Je leert ook jezelf beter kennen en je gaat ook aan de slag met het verbeteren van jezelf. Naast al deze goede ervaringen zijn er ook dingen die minder goed gingen. Toen ik was begonnen met mijn studie was het moeilijk voor mij omdat de Nederlands waar ik gewend aan was op Curaçao een veel lager niveau is dan de Nederlands hier in Nederland zelfs. Doordat er zo'n groot verschil was, had ik meer moeite om mezelf aan te wennen aan de veranderingen tijdens studeren. Bijvoorbeeld, ze zijn hier veel strenger met grammatica en op dat moment kwam ik erachter dat ik extra hulp nodig had. Door middel van een vriendin kreeg ik te horen over levende talen en dat ze bezig waren met een project genaamd Studio Amigo en Pilot. Met dit project gaven ze hulp aan studenten bij hun lessen en om verbetering te brengen in hun studie. Zo heb ik me dus aangemeld bij het team Levende Talen. Vanaf het begin van het project hebben ze mij heel goed geholpen met al mijn opdrachten. Zowel de opdrachten die we moesten opschrijven als de mondelinge toetsen. Er zijn verschillende docenten die ons hierbij helpen. Elk docent is gespecialiseerd op een ander gebied en zo kunnen ze alle studenten beter helpen. Hun hulp was geweldig, vanaf het begin van het project tot het eind. Ook aan het eind van het project bleven wij nog steeds hulp krijgen van de organisatie. Al de mensen van de organisatie waren heel vriendelijk, geduldig en werkten met passie. Ik ben heel dankbaar voor al de hulp die ik heb gekregen en ik hoop dat het project vaker wordt georganiseerd voor studenten die in de toekomst ook problemen hebben met studeren. Mijn naam is Sharif de la Cruz Rodriguez. Ik ben 21 jaar oud en ik kom vanuit Curaçao. In het jaar 2019, nadat ik mijn mbo-opleiding administratief juridisch medewerker had afgerond, heb ik besloten naar Nederland te komen voor een verdere studie. Momenteel volg ik de opleiding HBO-rechten op de Hogeschool Leiden. Een bekend probleem bij buitenlandse studenten is de Nederlandse taal. Toen ik met mijn opleiding was begonnen, struikelde ik ook met velen zoals het Nederlands. Ik merkte dat ik hulp nodig had met de Nederlandse taal. Ik heb toen contact opgenomen met mijn mentor van SSC, mevrouw Roselien, en haar gevraagd of zij van iemand wist die mij kon helpen met de Nederlandse taal. Zij heeft mij in contact gebracht met mevrouw Nihaira van de Vereniging Levende Talen, sectie Papiament. Hierna kreeg ik de kans om mijn problemen met de Nederlandse taal voor te leggen. Ik werd geïnformeerd dat Levende Talen, sectie Papiament bezig was met een project om studenten die afkomstig waren vanuit de Caribische eilanden te helpen met hun studie. Ik vond het persoonlijk een goed idee en heb toen besloten om met de Pilot Studio Amigo mee te doen. De verkregen tip op het gebied van grammatica, de zinsopbouw, nakijken van mijn verslagen en als laatst trainingen op het professionele gespreksvoering hebben mij goed geholpen. Mijn ervaring met levende talen sectie papiament is dat ik vooruitgang in mijn studie heb gemerkt. Ik zou alle studenten raadplegen om wanneer het nodig is op tijd hulp te zoeken en niet tot het laatste moment te wachten. Levende talen sectie papiament zou de studenten die moeite hebben met de Nederlandse taal kunnen helpen. Mijn naam is Angelinita en ik ben 21 jaar oud. Vandaag ga ik jullie in het kort vertellen over mijn ervaring met Studio Amigo. Vorig jaar kwam ik met als doel om hier in Nederland te studeren. Momenteel studeer ik HBO-rechten aan de Hogeschool Leiden. Ik was erg blij om met mijn nieuwe studie te beginnen. Toen ik met mijn rechtenstudie begon, ging het eerste maanden niet zo goed. Het ging niet zoals ik wilde, maar ondanks dat gaf ik nooit op. Ik ben een persoon die altijd doorzet in het leven en ik neem mijn studie heel serieus. Omdat ik in het begin gemerkt heb dat het niet zo goed ging met mijn studie, heb ik besloten om naar mijn mentor van SSC te gaan om hulp te zoeken. Door mijn mentor ben ik samen met andere studenten in contact gekomen met Levende Talen Papiament en hun pilootbegeleidingsproject Studio Amigo. Ik heb een hele goede ervaring met de begeleiders van Studio Amigo. Ze zijn erg gestructureerd en dat vond ik erg goed. Ik herinner me hoe we in het begin een bijeenkomst hadden om ons project uit te leggen. De begeleiders waren mensen die kennis hebben in de richting van rechten. Zij hebben ons geholpen met onze juridische brieven, met het controleren van de Nederlandse taalgebruik en ook de juridische gedeelte. Daarnaast hebben we een training gekregen over de voorbereiding op een juridische gesprek dat we voor ons project hadden.
Nu kan ik zeggen dat mijn resultaten op school goed gaan. Dank aan God en ook dank aan Studia Amigo van Levende Talen Papiament. Naast dat project moet ik zeggen dat de begeleiders van Studia Amigo ons ook helpen met verschillende andere schoolopdrachten, waardoor we hele goede cijfers halen. Ik wil iedere begeleider van Studia Amigo bedanken voor de bijdrage die ze hebben geleverd om ons te helpen om deze geweldige resultaten te bereiken. Mijn advies aan alle studenten die in Nederland studeren en nu het moeilijk hebben met hun studie is, ondanks dat het heel erg moeilijk uitziet, blijf doorzetten. Geef niet op. Ik wil jullie ook vertellen om op tijd hulp te zoeken. Studia Amigo heeft me geholpen. Zij kunnen jou ook helpen. Jij als student geeft niet op. Levende Talen Sessie Papiament kan je helpen.